Hast du Trouble, Hopen en Doonen en dein Leben om te tischen? Veel zijn nog wat ik den verdacht om mijn voeder ben gesprochen, komen dan ons met de boodschap hier bij Lebenswasser kwijt. Am zijn thema wie Hopen en Doonen om tischen. Zo fangen ons leven wie blijven bij Hopen. Ik hoop een dag een betere eigen leven te hebben. Ik hoop een dag uit van schuld te zijn. Ik hoop een dag een betere gemeenschap hebben met Jezus Christus. Ik hoop een dag een betere verhältnis hebben met mijn kinderen. Ik hoop een dag een geschaf ontvangen. En we blijven bij Hopen en we zijn vielleicht meer jaren gaan voorbij en we blijven helemaal bij Hopen. We hopen helemaal voor al deze verschillende dingen. En zo we moeten leren Hopen en Doonen om te tischen. Hopen trei te leiden en we vangen aan te doen. Deze dingen die ons wichtig zijn in ons leven. Keiner von uns will bloß in ons leven zijn en hopen dat ons leven wat slechter wordt. We kijken alle verder weg. We willen verder weg komen in ons leven. En zo dat het tijd om hopen te zien schmieden en dat we ontvangen te doen. We kijken naar Nehemia zijn leven. Nehemia schoof voor een König. Jeruzalem die al voor meer dan 100 jaar 2 jaar was. Er weer een kleine Weingram dat ze stort. En de Juden die hebben al voor honderden jaren gehoopt en gebeten dat deze stort wordt waar het opgebouwd worden. Maar het blijft ook bij een hopen. Nehemia zou dan, hij zei, genoeg is genoeg, dit moet je doen en ik word het doen. En zo hij vraagt den König, of hij kon opnemen naar Jeruzalem. En hij voert eraan en in bloß een paar maanden staat de ganze stad door. En zo hij had genoeg gehad van bloß hopen en hij ging eruit en hij vond aan te schaffen. En zo dat is wat we moeten doen in die leven. Wat is er in die leven? Wat is beter worden met die geld, met die ehepartner, met die kinderen opdragen en die geschaf en die gezondheid? Wat is het voor die hopen dat beter te worden? Zo er zijn 3 stappen wat we moeten doen. De eerste is onderkennen dat ding waar we wel beter aan worden. Vielleicht für die ist es, die was losgeworden von all deine Schuld. Und so nie hast du das angekant. Okay, das ist ein Ding, wo ich will mit strafen. Der zweite ist, du siehst Gott und andere Menschen verwässert. Du betest nur Gott, du liest die Bibel, du verteilst mit anderen Menschen, vielleicht in Prediger, vielleicht andere Menschen, die wollen haben und dort Schuld aufgetut und die frei sind, wollen dort haben getan. En dan het derde ding is die juiste ruimte die daar staat. Die wijsheid wat die hast geleerd, die wandelt je niet aan van maandag bij maandag. Werk aan, werk uit. En vielleicht meint die was wanneer moe kan een restaurant fahren en een werk. Vielleicht meint die was die altijd Seelein, wo die dan niet kost aanscheren, wo dan niet een Versicherung ist te verbrunnen. En so die fangs aan in die das en die gas riet schuld. Die das nicht mal hopen dat die was een dag riet schuld zijn, die gas riet en die schulds doortoon. So wat is er in die leven wo die was beter aan worden? En de hoop niet het zien leiden en dat anderen verdoen. Maar we alle toch wissen in dat God zegent, aan de gere werk.